kleine hond met een groot karakter en een hele brave. En dit is die hele brave? Dit is een hele brave, absoluut. Absoluut. Okay. Ja, jullie maken tv? Ja, vind je het goed? Heb je niet gevraagd, hè? Nee, maar weet je wat ik altijd zeg dan? Ik zeg dan altijd, als we eerst een praatje doen en het praatje is klaar, mag jij altijd nog zeggen van het mag op tv of het mag niet op tv. Oké, ja, dat is goed. Vind je dat een goede deal? Ja, voor deze keer vind ik dat een redelijk goede deal. Al wat fijn dat wij van jou de gunfactor hebben. Welke tv maken jullie? Wij zijn van, daar staat ons autootje. Wij zijn niet van de AWB. Oh, niet? Wat je misschien zou denken als je hem ziet. Nee, wij zijn van L1. Jullie zijn van L1? Ja. Oké. Woon je in Limburg? Ik woon hier, ja. Hier in Euverum? Ja. Het kan slechter, hè? Het kan zeker slechter, jazeker. En woon je hier? Nee, ik woon waar de Witte Aigo staat. Oké. Daar woon ik. Dus, en dit is een soort van buurvrouw? Dit is mijn buurvrouw inderdaad. En wij waren met de honden gaan wandelen. En mijn buurvrouw gaat naar binnen en ik ook dadelijk. Want we gaan dadelijk werken. Oh, wat doe je? Ik werk bij de ambulancedienst. Ik ben ambulanceverpleegkundige. En zij ook? Nee, zij niet. Oh, zij doet weer ander werk? Zij doet ander werk, ja. Okay. Ja. Ben jij de driver of ben jij de... Nee, ik ben de verpleegkundige. Ik ben niet de driver. Maar dan zijn jullie altijd met hetzelfde team op pad? Nee, we zijn ook niet altijd met hetzelfde team op pad. Nee. We hebben wisselende contacten, zoals wij dat zeggen. Dat is een goeie. Ja. Maar, heb je die al vaker gebruikt, die grap? Onder werktijd gebruiken we die wel eens. Oké. Hey, maar is wel leuk, want we hebben als eerder een collega van jou in het programma gehad. Maar dat wisten we van tevoren ook niet. Die kwam komt uit L. Iris. Iris, hier Huiskens, ja. Iris. Nee, haar achternaam is anders, maar die mocht ik een keer mee. Oh, oké. Want dat had ik gevraagd. Ik zeg, lijkt me leuk. En toen zei ze van, ja, ga maar een keer mee. Heb ik een keer gedaan. En dan krijg je ineens heel veel begrip voor ambulance medewerkers. Dat is toch best pittig af en toe? Af en toe, maar het is vooral ook heel erg leuk en heel erg dynamisch en afwisselend. En het is gewoon een heel leuk vak. Hoe ben je daarin gerold? Ik ben al 25 jaar verpleegkundige en ik heb in Maastricht in het ziekenhuis gewerkt. En vanuit daar naar de ambulancedienst gegaan. En waarom trok jou dat? De vrijheid, het werken buitenshuis, het niet verantwoordelijk hoeven zijn voor het afleggen van bepaalde beleidsafspraken bij een arts. Mag zelf beleid bepalen. Het samenwerken met brandweer, politie, huisartsen, alle ketenpartners die er zijn. Dus dat maakt het wel heel interessant. Jij komt op mij over als iemand die heel goed weet wat ze wil en wat ze niet wil. Dat klopt. Dat klopt. En je komt natuurlijk in aanraking met alle soorten en maten mensen, alle leeftijden. Ja, van 0 tot 100 en daarboven. En je moet natuurlijk ook gebarentaal kunnen, want niet altijd kun je je verstaanbaar maken of andere mensen kunnen zich verstaanbaar maken. Nee, dat klopt. Om uit te leggen van wat ze voelen op dat moment, wat ze mankeren. Klopt, het is moeilijk inderdaad. Soms ook zit je met taalbarrières. We zitten zeker nu hier in dit regionaal stuk met bepaalde mensen die uit andere delen van het land komen, uit andere delen van de wereld komen. Het is vrij divers. Dus wat dat betreft is het gewoon heel erg leuk om met mensen om te gaan en ze zo goed mogelijk zorg te proberen te verlenen hier binnen Nederland, zeg maar. Ja, want jij bent wel een mensenmens. Dat probeer ik in ieder geval. Moet je ook zijn, denk ik, hè? Is een van de vereisten, denk ik, hè? Ja. En je moet vertrouwen hebben in je chauffeur natuurlijk. Want ook dat. Het gaat me soms een partij hard. Ja, verantwoord hard, hè? Verantwoord hard. Verantwoord, ja. Dat klopt. En hoe zit het met de onregelmatige werktijden?
ja, gedurende je wat ouder wordt. Wordt dat lastiger? Nou, Heb ik wel eens gehoord. Ik wil niet zeggen dat het lastiger wordt, maar je merkt dat het dynamischer is dan en wat lastiger is om ja, je gezondheid en je privé in balans te krijgen dan dat dat vroeger was. Maar dat ligt natuurlijk ook aan je privé-situatie en aan hetgeen wat je fijn vindt om te werken. Er zijn mensen die overdag werken, 's avonds en 's nachts. In principe draaien we alle diensten. Maar ja, ik vind het fijn om 's avonds en 's nachts te werken. Mijn man werkt het liefst overdag. Die is ambulancechauffeur. Oké dan. Ja. Heb je hem ook zo leren kennen? We hebben elkaar leren kennen op het werk, ja. Ja, Oké. dat klopt. En toen was jij nog geen ambulanceverpleegkundige? Jawel, wel al? Jawel, Oké. jawel. En hij was al ambulancechauffeur? Ja, dat klopt. En toen moesten jullie een keer samen... Ja, en je ziet elkaar wel eens bij, ja, ook soms bij wat minder leuke activiteiten. En bij leuke activiteiten kom je elkaar tegen en ja, dan raak je met elkaar in gesprek. En dan, ja, zo is de vonk overgeslagen, zeg En je maar. ziet natuurlijk in die hele uiteenlopende situaties, zie je bepaalde karaktereigenschappen bij elkaar. En Zeker. dan Krijg je een bepaalde match. Ik heb een hond die het koud heeft. wat die kleine? Ja. Maar waarom? Maar daar heb je toch van die super cute jasjes voor en zo? Ja, maar een hond is niet gemaakt om een jas aan te doen. Hè? Niet? Ik vind van niet. Dat is mijn mening. Oké. Dus als jullie het goed vinden, dan ga ik langzaam naar huis. Hoe ver zijn we? We zijn een paar minuutjes. Een paar minuutjes. Een paar minuutjes. Zullen we een stukje met je meelopen? Ja hoor, dat Ja? mag. Ja, Hoe dat heet het mag. hondjes trouwens? Dit is Lando Lando? en dit is Truffel. Hey, maar dit is toch niet Lando Norris dan? Nou, in mijn optiek niet. Nee, Maar- zo snel is hij niet, hè? Zeker niet, zeker niet. Maar het is een herplaatser en de mensen die, waar we hem van overgenomen hebben, die hadden deze naam al aan hem gegeven. En Oké. dat hebben we gewoon behouden. Oké. En waarom moest Lando geherplaatst worden? Omdat de mensen niet meer zo goed voor hem konden zorgen. Maar het zijn hele lieve mensen en we hebben nog altijd contact met ze. Oh. Dus niks ten nadele van hun. Let op, achter je auto. Niks ten nadele van hun. En ja, dit is mijn man met baard en mijn zoon. Oh. Allebei rechts. Allebei rechts, allebei prins. Dat is een serieus baard, hè? Nou, kun je zeggen hè? Hé, maar het is een apart gezelschap. Want als ik die vis op die scepter zie, dan denk ik bij mezelf... De dwarsdrievers. Ja, en de forel staat voor het gehucht hier in Gulpen. Omdat hier achter vroeger een forellenkwekerij aan is geweest. Ik kom hier zelf niet vandaan. Waar Dus- kom je vandaan? Ik kom uit Maastricht. Ah, Dus ik kan daar niet heel veel en heel diep op ingaan in inhoud. Want ik ben zelf niet zo goed geïnformeerd over het feit hoe het helemaal precies zit. Dus maar hoe vinden ze het? leuk. Ja? Ja hoor, ze vinden het heel erg leuk. Wat voor rol hebben ze dan precies? Mijn man en mijn zoon zijn prins en jeugdprins. En de meneer die daarnaast staat is de adjudant. En de dame die links van mijn zoon staat is de jeugdprinses. Oké. En dat is de dochter van de adjudant? Dat is de dochter van de Ah. adjudant. En die mensen wonen weer in dat huis waar we net voor stonden. Hij lijkt wel echt op jou, hè? Ja, dat klopt. Ja, die kleine dan, hè? Ik wou zeggen, ik had me toch goed geschoren vanmorgen. Nee, daar hoeven ze niet mee naar de markt als ze die tegenkomen. Nee, dat klopt. Nee. Nee, dat klopt. Dat klopt. Hoe oud is hij? 12 geworden vorige week. Oh, proficiat nog. Dankjewel, dankjewel. En hoe beleeft hij het? Is het een carnavalskind? Ja, het is Ja? echt een carnavalskind, want hij heeft nog een rol. En dat plakt op het raam. Oh. Oh, die heeft het druk.
Een vriendje van hem is jeugdprins van de jeugdcarnavalsvereniging in Gulpen, Ravi. En hij heeft onze Siem tot zijn hofnar benoemd. Dus hij heeft een prinsenrol en een hofnarrenrol. Dus dit seizoen. Die zit gewoon bij 2 verenigingen. Die zit bij 2 verenigingen. Ja, dat klopt. Bij de Garenkiekers en bij de Dwijsdrievers. Ja. Hoe leuk is dat? Ja. Ja. En jij gaat overal mee naartoe? Voor zover. Voor zover. Kun je het een beetje combineren met je werk? Slaaptekortjes af en toe. Voor zover. Ja, het lukt wel. Het lukt wel. Met af en toe wat aanpassingen links en rechts. En wat ruilingen van diensten en bereidwillige collega's. Dan krijg je het allemaal wel gebolwerkt. Top.